De nieuwe maatregelen van het kabinet om verspreiding van het coronavirus tegen te gaan, komen ook in Venray hard aan. Ja, zeker. Komt zeker hard aan. Het zijn weer maatregelen waar we allemaal aan mee moeten werken en die er behoorlijk in hakken. Ja, zeker voor onze manier van leven, maar ook voor de ondernemers die willen ondernemen. Ja, het hakt er zeker stevig in. Ja, het hakt er stevig in. Bijvoorbeeld de horeca moet eerder dicht. Hoe gaat Venray daarmee om? Ja, nou ja, goed, we zullen natuurlijk gewoon de regels gaan volgen. Dat mag duidelijk zijn. Je wordt er natuurlijk somber van. En tegelijkertijd zou ik toch willen zeggen, we hebben goed nieuws, maar we hebben ook slecht nieuws inderdaad. Het slecht nieuws is dat de besmettingen ontzettend snel toenemen. Landelijk, als je naar de cijfers kijkt. Het goede nieuws is dat we in ieder geval eindelijk kunnen testen. Dat was natuurlijk heel anders in maart en april. Toen hadden we er nog geen benul van hoe we dat moesten doen. Inmiddels loopt die machine. Nog niet op top, het kan nog beter. Maar het loopt. En dat heeft bijvoorbeeld het gevolg dat vorige week hier in Venray het aantal besmettingen was toen 16 op 45.000 inwoners. Nou, dat klinkt relatief eigenlijk heel weinig. Het goede is natuurlijk ook dat het betekent dus dat 16 mensen in quarantaine zijn. Wachten dat het virus weggetrokken is. En we hopen natuurlijk ook niet dat ze de volgende fase ingaan en ziek worden en moeten worden opgenomen. Maar dat kun je niet uitsluiten. Dus het is eigenlijk heel goed dat we iedereen die iets voelt en dat die zich ook laat testen, moeten we ook echt blijven doen als je klachten hebt. Waardoor we heel snel dat ook uit onze samenleving kunnen halen. Van een mondkapjesplicht is in Venray voorlopig geen sprake. Je ziet dat de intensiteit van mensen in Amsterdam in de winkels dat vele malen hoger is dan in een ander winkelcentrum, bijvoorbeeld hier in Venray. Dus zover zijn we nog niet. Er staat ook overigens nergens geschreven dat je het niet mag. Je mag rustig als jij daar zelf beter bij voelt of als je zelf klachten hebt en je denkt van ik wil niemand anders besmetten en je denkt dat het helpt. Niemand houdt je tegen. Dus wat dat betreft prima. Maar gelukkig inderdaad is het nog niet zover dat we met z'n allen het mondkapje als een opgelegd krijgen. Ook voor de Venrayse horeca, die weer een nieuwe klap krijgt te verwerken, heeft de burgemeester een boodschap. Wij hebben gelukkig, denk ik, een goed seizoen achter de rug. We hebben mooi weer gehad, de terrassen hebben goed volgezeten. Ik heb ook met veel ondernemers gesproken en die hebben ook gezegd van we hebben er het beste van gemaakt. Ik hoop en ik reken ook op het ondernemerschap van diezelfde ondernemers, dat ze dadelijk toch weer iets verzinnen en dat ze ons verrassen van misschien kan dit wel, misschien, maar altijd wel in overleg. Maar het betekent, en ik kan het ook niet mooier maken, dat het voor iedereen opnieuw weer toch een klap is. En dat het weer opnieuw zoeken is van hoe kan ik toch de opzet draaien die nodig is om mijn bedrijf vitaal te houden. Voor de geplande evenementen in de regio gaat er de komende tijd wel wat veranderen. Eigenlijk voor de komende 3 weken verstrengen wij weer in onze maatregelen. Dat is landelijk opgelegd. Iedereen kan bijna zelf uitrekenen als je zo'n evenement aan het organiseren bent van val ik daar wel of niet in? Of is er nog een variant mogelijk om het daaronder te laten vallen? En ik zie nu ook wat spontaan dat mensen ook zelf zeggen van weet je wat, ik wil geen enkel risico lopen. We doen het niet. Punt. We doen het gewoon niet. En een aantal andere mensen proberen er maatwerk in te leveren. Laat ik zeggen, wij staan open voor ieder gesprek. Maar weet dat het de komende 3 weken inderdaad zal verstrengen. En laat ik zeggen, de kans dat daarna het weer allemaal veel makkelijker gaat worden, die acht ik klein. Daarnaast steekt de burgemeester de burgers van Venray nog een hart onder de riem. Eigenlijk de boodschap die ik wel wil herhalen, van we zullen moeten volhouden. Je ziet het overal ook nog steeds aan de muren hangen. Misschien moeten we dat affiche maar weer eens opfrissen. We moeten het vertrouwen er ook in houden. En we kunnen alles ons laten meeslepen ook door influencers of hoe heten die mensen allemaal. Maar ik denk dat we allemaal gewoon ook nuchter moeten zijn en zeggen we willen de gezondheid voorop voor iedereen, of je jong of oud bent. En we moeten daarin solidair zijn met elkaar. En dus gaan en staan achter die regels. Dat houdt het risico zo klein mogelijk. Dus ik denk echt nog een keertje met z'n allen volhouden.